Ik sta hier voor de Basiliek in Hulst. Daar vindt binnenkort het 250ste concert plaats. Wij gaan dus praten met een aantal betrokkenen en de organist om te kijken hoe de voorbereidingen verlopen. En mensen denken vaak dat de pijpjes die je aan de voorzijde van het orgel ziet, dat ook het aantal pijpen zijn dat er in het orgel zit. Maar dat is helemaal niet waar, want het overgrote merendeel zit in die kasten die je hier ziet. En je kan er ook echt in, dus we gaan eens even een kijkje nemen. Moeten we even dit bankje op. En dan ga ik hier nu aan oud 17e eeuwse hout ga ik openmaken. Het zijn hele oude kwetsbare luiken en dan zie je dat dit orgel vol zit met pijpen en dit is maar een heel klein deel van wat je ziet. Het is meer dan 400 jaar oud en dat vind ik nog steeds fascinerend dat dit in goede staat de eeuwen heeft doorstaan. En als ik nu hier naar onder ga en ik maak dit open, dan zie je nog veel meer kleine pijpjes. Zit helemaal vol met oud pijpwerk. En die pijpjes moeten één voor één met de hand gestemd worden. Ja, is dat dan nog een specialisme wat heel weinig mensen bezitten? Dat is absoluut een enorm specialisme. Ik zelf kan ongeveer een kwart van dit orgel stemmen, maar het overgrote deel niet, want dat is echt specialistisch werk. En dan komt er een orgelbouwer, want dat beroep bestaat gelukkig nog. Net zoals Louis Isoré, die dit orgel ooit gebouwd heeft. Nou, zo iemand die komt dan en die gaat dan heel dit orgel pijpje voor pijpje stemmen. En dat gaat binnenkort ook weer gebeuren voor dit grote jubileumconcert. En hier zie je de allergrootste toeters, de trompetten die ik met mijn voeten bespeel. En die zijn zo groot dat ze niet eens in deze kast passen. Hebben ze een gat gemaakt in het plafond van de kast en daar steken ze bovenuit. En hoeveel pijpen zijn er in totaal? Nou, dit orgel heeft een kleine 2000 pijpen. Zo. Ja. En is dat veel ten opzichte van andere orgels? Ja, dat is lastig te zeggen. Kijk, in kleine dorpskerken heb je een paar honderd pijpen, maar de grootste orgels van Nederland hebben er 4.000, 5.000.